maar de eerste 2 mannen weer oppakken. We zijn het overweg. Ja, niet goed. Hij leidt brik. Dan moet zo een gerecht komen. Eén keer in de maand ben we hier. Slepers, duwboorden, kraan hebben en een baggermolen, een authentieke baggermolen, nog een echt niet met amers. Wij doen de hele dag act. Brandact met een Spelse spits die in de brand vliegt. Die wordt blust en dan gaat de taklifter heen. Die haalt hem op en die leidt hem op een ponton. En dan vaart dus een sleper met het ponton hier naar de kraan toe. En die haalt het spul weer af. Wat nou wat het nog misgaat? Dan verzoekt de boord. En wat maakt dan? Dan met deze man erin, met deze zin. Hij is eigenaar. Dan moet die man zwemmen. Dan krijgt hij zwemles. Ja, heb je dan een zwemvlies bij jou? Ik ken zonder zwemvlies niet. Je kan het water rennen. Nou, als dat zo mooi was als dat koe, dat zit er net in. Van die eerste heb je wel een probleem. Want op het ponton, daar zwak een helikopter landen. En dan strak een misgaan. Blub, blub, blub. Maar hij wil wel boven water. Maar we gaan weer. De man had hem bij van een grote periscoop maken van een plastic buis. Terug tegen de plak bij plastic eronder. Nou, gaan wij doen. Jo, heb je een baaskraan? Hoe kom je hier aan als een kraan? Het is mijn werk altijd best. Ik ga 3 jaar machinist geweest en daardoor ben ik iedere keer teruggebouwd worden. Maar het is geen bouwpakket. Ik dan tekenen, het is een folder en daar ga ik hem uitvergroten naar schaal in op het zien. Zo ga ik hem dus bouwen. En hoe kom je aan het materiaal? Die rupsen, dat is een heel mooi verhaal. Die binnen van een zeesfabriek, van een transportboom. De ruitenwisselmotor's, die erop zitten ben van de Nissan Patrol. Er zit een vertraging in. En daar ga ik het rupwerk op. En dan hebben we de ballast, daar zitten heel lithiummotors op. Die komen hier een hele hoge kopieermachine bij, van vroeger. Dus zo ben je daar, je ziet die bingo erop. Dit is een hele mooie hobby. En dit is een hobby van jong tot oud. Maar je mag net denken dat het watersgoed is, maar dat is dus net. Nee? Nee, het is geen watersgoed. Het is echt professioneel materiaal. Wat er in werkelijkheid gebeurt op het water, gebeurt nog in het lied. Zo moet je het maar beginnen. En is het nog zo dat het spreekwoord ik klopt? De beste stuurlui staan aan wal? Ja, absoluut. Hey, hoe is het? Hartstikke idee. Echt lekker. Is de klep al omheen? Niet uitstekend. Ja, wel eens een mooi schema. Voor de man een beetje hun best. Zeg je, dat is wel een je moet ze wel aan het werk houden, zo nou en dan.
Engel. Wij doen het alle weken. We hebben klantjes dat we alle weken komen, maar ik hoor dus dat we 1 keer in de 14 dagen komen, of 1 keer in de maand. Maar als we dus de containerbak op squallen hebben, dan komen boeren al langs. Dus wat dat betreft dan, is dit ons drukste dag. Wij gaan nu op naar squallen. Dat lijkt niet verstandig, want we kunnen er eigenlijk net volle meer in hebben. Dus dan moeten we daar eerst maar even los. Je hebt nooit slit jagen. Dat is ook wel zo, dat mij waren. Hè? Maar dat is net zo vaak, Jan. Nee. Dit doen we voor de Haskeveld squallen. In de jaren. Extra dingen. Die klimrekken met de Ruben tellen. Nou, en groep 8 gaat er van op vakantie. Hè? De vakanties en de squallenreisjes komen er weer aan. We kunnen correleren. Dat ik in de vulgang dus zei, dat verveelt die aas, dan kun je me wel wat helpen. Nou, zij zat aan dit kaan. Maar dan moest je er even op denken, want ik zit er nog hier naast. Dat is nog een hier zo'n nacht. Dus we trekken hier zo'n nacht met z'n trein op. Ik doe de 31 hier nog. Dat is eigenlijk wat de hoorroende hobby is. Het begint lieds. En het eindigt wat het nou is, maar iedere maand een container vol. En dat is eigenlijk de kick om hier zo vol mogelijk papier op te hellen. Hè? Het is net alleen het werk, maar een beetje sociale omgaan met elkaar, dat jij er bij. Ding erop, ding erop. Nou, hier doet het voor, hè?